Van Jude. Mining na Marilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Woteri baka. Laten we beginnen vanaf 50. Vevitenti. Svevitenti nawang. Vevitenti natu. Vevitenti nadri. Vevitenti na fo. Vevitenti na vevi. Vevitenti na siksi. Vevitenti na sebi. Vevitenti na aiti. Vevitenti na negi. Sixitenti. Zie ik je weer de volgende keer terug? Abong, Damoshi. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong.